kan het altijd net letten. Ja, oh, je leuke vrouw. Hier, jong. Ja. Oeh, wauw. Gemaakt. Dat is mooi zaken. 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 En hij daar? En hij vlag. En dan naar je vlog. Ik zal zaken met z'n knallen brengen. Ja. En dan van een beetje, doe best op tolboeren uit. Ja. Dan zullen we even naar de winkel en nog een snee kledingshirts, zie je? Ja. Oh. En mag je even vertellen, wat is er juist er geboren? 2 babygeitjes. 2 babygeitjes, die let ik je maar snacken. Ja. En we gaan dus vanmiddag even naar de winkel. En daarna komen Timo en Renzo. Zaken zien dat de leven komen op bezoek. Ja. Die komen Gringo. met een boertje. Hé? Hé, Gringo! Gringo. Maar eerst dus naar de school. We hadden dus jonge geitjes, 2 jonge geitjes. We hadden het bokje even naar pad zetten. Want die ziet er wat op om te bokken. Dus nou ja, die maakt aanstek bij waarom hij zien oude eigenaar. Maar je voelt hem heel zo schattig. Maar hij wil nou even net zo lief voor de jonge geitjes. Dus hier zit mooi daar. En de brune is mooi alleen nog boeten. Die met ik gas bevallen. Hey. Door het echt niet zo lang meer. Dus komen nog meer jonge geitjes. Oké, let op. Daar komen ze. Hey, goeiemorgen. Hoi. Oh, je staat al echt super goed. Hoi. Wat ben je mooi. Hey. Hallo. Schatjes. Hoi. Mijn mem gaat het echt goed. Nou, we hebben een rekje voor de ingang hier. Dat oor gaat er net bij komen kind. En ze had je wetter en eten, maar dan is ze even maar haar bandje een beetje bekomen. En we hadden dus alle knietjes nou naar boeten. Hey, liefke. Dus de binnenknieën hakken kunnen haar zijn voet. Dat wil altijd nog een beetje zuur, dus ik kan haar zijn voet helpen. En dan lezen alle knietjes boeten. Dus ze ziet eens binnen, dus een van de jonge knietjes. Oh, daar ging ze al. Maar die is ook al aardig gerut worden. Zou je alle je halen onder terugmaken? Hey. Daar zit Black & Tan, Vlaams en de Duitse reus. En die liet zich tussen zo'n trots een tunnel gingen. Nou ja, zij een gouden plakje. Een gouden plakje. Hey, ik zet dit rekje er voorbij. Ja, misschien dat het merk wel bij haar jong naar boeten wordt. Het weer even tijdelijk, zodat er net op ombokt worden. En de rekjes van mij. Merk misschien ook wel even naar boeten. Zo. Nou. Wie is er in de poppenslok geweest? Hé, wie is er in de poppenslok geweest? Ach, shit, zo, daar komen ze al. Hé, pop. Hé, liefke. Niet meer mooi, hoor. Is dat koud? Nou, het is een mooie mijn rustlitten. Ga ik op de kamer omvliegen. Ik is lekker vernuiveren. Prachtig. Dus ik naar mijn eigen babytje daar. Die kan net zo gauw rennen en zo. Ik doe dat al snel bij beesten, hè. Stier zo, hupje al. Prachtig. Hey, Wiefke. Hoi. Goedemorgen. Oh, wees een knuffel. Hier. Oh, daar heb je er. Ah, pieps. Die Siep is druk aan om het alweer in te zetten, dat het alweer mooi gas wordt. Hoe lang door het sok, Siep? Ja, dat is een mooie waarde. Dat ben ik met bomen. 14 dagen? Ja.
Oké. Nou, dan is mijn koffie net sip. Ildo koest lekker even. Ik ga hier nog goed wat opruimen en het is boeten lekker waar, dus ik eerst nog even lekker boeten zitten. Maar ik kwam nog een leuk gedichtje voorbij, dus die wil ik toch even met hem delen. En die gaat als volgt. Drok. Ik haat drok. Alweer drok mijn man. Er zit me weer heel wat in de holle. Ja, wier, het is wat ik sis. Ik moet nog wit hoe volle. Neem dit van vast, maar van mij on. En ik zit wel lood op sissen. Al mat ik het mezelf dan weer verjaan. Maar elke dag denk ik op een nij. En nou, dat ken ik om eens morgen echt wel dwaan. Nou, weer een gedichtje van Chits. En dit gedichtje is van Sipke Veenstra. Dus ik kwam voorbij op de Facebookpagina van de Friese taal. Dus daar komen ze nou en dan wel leuke gedichtjes bij. Dus ik denk, die deel ik even met Jim. Met Jim. Beetje de tekst kwijt, maar vies je mooi? Vies je mooi? Mijn dagje door? Dus hier, hebben we nog wat leuks? Dus. I'm going out the country, where don't you wanna go? I'm going out the country, where don't you wanna go? Take me to some place I never been before. I'm going where the water tastes like wine. I'm going where the water tastes like wine. We can jump in the water, stay drunk all the time. I wouldn't think you're leaving drunk, you never got to leave today. Just exactly where we're going, can't say, but we might even leave the USA. There's a brand new game I read a want to play. No use to keep running, heart screaming and cry, 'cause you've got a home, man. Honey, I got mine. Krijg je naar je kleren, hé? Zaken naar je kleren? Doe naar je kleren? Oh, tik erop. Ja, die vind ik wel. Die zijn nog even. Maar weer een goed uitje zaken, is dat ik? Hé, wacht je. Een witje. Goed uitje, naar links en naar rechts en dan naar links. Ja? Geef het erop. Nou, dan gaan we. Oh, dat is al oren, joh. Ja, een heel stuk dik aan. Ja. Leuk, hè? Dingen die zo. Wat is dat zaken? Oh, een bordje is maar even, schat. Dat is al leuk. Hallo! Oh, maar wat een boeken. Wat zin. Neem maar eens even maar Nienke maar. Misschien is het zelf wel wat leuk. Beppe zit ik al je leuk spul van de orenlid ben. Beppe? Ja. Beppe kent altijd net lid. Ja, al je leuke vrouwen. Hier, jong. Ja. Oeh, wauw. Dat is een maar Dat is mooi zaak. Of is het iets met kleur, denk ik wel leuk zaak, hè? Dit knallen.
Geen trui. Iets van de simmer, denk ik. Oh, let met mezelf. Ja. Wat zit daarop? Oh, die lievelings. Chocola. Echt, zie je? Ja, Ja. chocola. Wat heerlijk. Is dat goed zien? Nou, zit er Hoe zo. heet het? Is er iets leuks? Zet je lekker iets? Dit is ik had een soort t-shirt. Maar mij een capuchon. Die is het. Wat vind je ervan? Vet. Dit is mooi toch? Blijkbaar dat mouthpack zijn. Ja, dat vind ik echt heel Oh, goed. kijk. Ja, stoer hè? Ja, Maar ze hadden wel een trui beetje. Ja, weg. maar even een meisje. Ja, Nienke verdient het, jongen. Zullen we even zien? Oeh, ik ben verdiend. Oh, yes. Dit is dat dit beroepje. Oh, schattig. Dat vind ik... Ja, en die lijn van Ja, die vind ik echt heel nou, leuk. dan gaan we gewoon even zo wat kisten lekker in wat trok monteren. Ja. Nou, even zien, maar niet zien als ik hier in de middel. Ja, Ja. mooi. Ik vind dit heel mooi, mijn man. Ik heb En is ook een mooie lengte voor de. Maar zijn er spiegeltjes, schat? heel mooi. Ja, ik vind dit prachtig. Dat shirt vind ik echt cool. Ja, super. Ja? Dat sowieso dan? Ja, we hebben het nice on. Laten we even zien. Dan zijn we een rondje van de zaak. Tadadadadada. Tada! Oeh, echt leuk. Oh, dit is leuk, zaken. Ja, voor Ilba. Cool, ja. Hoe ziet dat op? Ja, die zag er goed uit. Oh, die past even. Ja. Die past wel, hè? Maar bij de kosten. Die past wel. Wat was het nou aan? 3. Ik vind deze heel mooi. Wie een bruine gaan? Deze? Nee, die. Ja. Shit, die nou. Ik vind mij ook wel heel leuk. Die vies toen net mooi? Oh. Ik vind het echt zo ver van de rit en geel. Oh, nou, dan doen we dat, nee. Oké. Wat hartstikke on. Oh, die vind ik echt Lekker, een mooie lengte. Ja, heerlijk. Nou, het is toch leuk nog zaken. Dit. En wat staat erop? Wat ben dat? Hier appels, denk ik. Een soort paprika of zo. Gaat die al even vast? Ja, ja. Die is leuk. Dat is mooi, hè? Ja, die vond ik echt mooi, hè? Die is wel heel mooi. Ja, ik vind het Heel prachtig. goed, hè? Maar Ja. heel zonnig. En sokjes voor haar, want het groeit oordeel uit. Hey. Dan cool, hè? Ik heb mijn stunten, man. Oeh. Ja, dat vind ik echt leuk. Ja, en dan een zandbroekje. Ja. Hey, zaken met me. Zullen we betalen en dan gaan we samen wat eten, oké? Wat leuk, dat is toch zo helpt. Nou, ik ga een keuze maken, Kim. Nee, dat past ik niet in, hè? Ja. Zeg wel even Maar die krijgt nou echt op mijn swag hoor. Echt een mening, hè? Ja. Ja, van dit wordt wel een net. Ja, door eerst net in, ja, ik voel nou wel die lijken. Ja, dat is toch stoer? Ah, vet. Zaken, Was de is pest de pet ik vast op, hè? Nee? Dan helpt ze het kaartje, dan kun je hem op, hè? Hij ligt dan het schubbel. Ik heb het gewoon al. Ja. Gewoon aan die zin is ook vervelend. Nou, dat is wel handig met dit waar, ja. Deze bediening, nou, die maakt sowieso maar even een plaats. Ah, Nou, die ken ik wel mij te drinken. ja, dus, ja. Ja, ze hadden wel honger. Hij is wel zin in wat, dan krijg je wat, ja? Mem had ik zin in wat, hé. Nou, bedankt. Dankjewel. Veel plezier ervan. Komt goed? Ja, doe hè. Hey, doei doei, 60 doei zaken. Doei doei. Eten, en wat hartstikke van lekker. Ik leg het zo zien. Dat is een dubbele tasje, hè? Maar ham en cheese en mayo en curry. En ham en cheese en ham en cheese. Ham en cheese, ham en cheese. Deze wordt het haar. Ja, Zij staan. alsjeblieft. Lekker, dankjewel. Ik neem je hem even mee. Nou, even binnen. Mooie lampen. En dan even betalen. Kom, Beb. Laten we in de oorkant. Hier betaal je? Ja, hier mag we betalen. Ja, wat zijn mensen, hè? Ja, zeker. En pinnen. Moest ik al zo'n kunstje? Ja, zullen we dat wel? Oh, ik denk om... Oeh, dat is een grutten. Maar het wordt wel uitzicht. Oh, de raafstaken. Zo, dit rijst toe. Wat zei je dan? Alsjeblieft, misschien tot de volgende keer. Ja. Ja, is goed. Mami, hoeveel ding jij? Oeh, let me zien. 12. Hey, of Zaken. zagen zo'n veel meer, maar nog helemaal. Oh, ja, zeg maar dan. Nou, dan heb ik nog even wat basisdingetjes hierbij. Leuke basisshirtjes. Dat is van per euro echt wat. Ik vond dit nog wel heel leuk, die A-prijzen nou. Een tuinbroekje.
En nog een lekkere tinnen simmersleepzak. Want ze had het hartstikke heet in. Dus liet ze hoesken boven. Er gaat alle warmte in. Dus een lekkere luchtige sleepzak. Zaken. Zaken. Zaken is pleiten. Joehoe. Nee, zo voor. Hey, ik ben die kwijt. Dit is echt wel leuk, hé. Broekjes. Is het wat lekker wetter? Ja. Ja? Net koud? Nee. Oh, nou mooi. Zet me correct aan bij die jonge guys. Wat is het hier? Hey Bokje. Hallo. Ach, lees je hem hier mooi in de smouten. Wat hebben we hier een mooi plakje. Nou, dat gaat zo mooi als wat. Zie maar wel. Oh, net schrikken van mij, ik doe niks. Hey, ik zou zeggen, vond je dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauw toemkom heeg. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. En ik en de guiden zeggen, om een nieuwe chitsvlog. Hey hoi! Zij is ik doodje de meeste, maar om een nieuwe chitsvlog. Om de meidjesvlog. Zeg maar doei doei!